en muziekles via internet. Het Venlo's Kunstencentrum gaat in de komende lesperiode ook muziekles via internet aanbieden. Via een online lesmethode kunnen cursisten thuis achter hun computer gitaar leren spelen of zangles nemen. Internet aankopen van cd's, boeken, kleding of het bestellen van een pizza zijn al de normaalste zaak van de wereld. Het Kunstencentrum gaat met de tijd mee en gaat nu ook muzieklessen aanbieden via de computer. We zien de achtergrond een man in een rood blouseje met een gitaar. Neemt hij dadelijk uw taken over? Nee, die gaat niet mijn taken overnemen. Dit is een collega van mij die deze videolesjes heeft ingespeeld. En voor iedereen worden dat dezelfde lesjes van dezelfde leraar. En wij worden de leraar aan de achterkant van het websiteje ter ondersteuning van de leerlingen die daar gebruik van gaan maken. We gaan de muzieklessen online aanbieden. Dus dan betekent dat dadelijk zo'n lokale misschien overbodig worden? Nou nee, dat zal altijd sowieso blijven. Fysiek contact met de docent zal altijd nodig zijn. Maar ik denk dat we hiermee een nieuwe doelgroep aanboren. En ook wel de wensen van de klant nakomen. De online muzieklessen worden vanaf dit seizoen aangeboden. Inge Bartels heeft al meer dan 10 jaar gitaarles bij het Kunstencentrum en probeerde de nieuwe online methode thuis uit. Ja, je kijkt een lesje en dan kun je daarmee oefenen. En als je denkt dat je het goed kunt, dan kan je een filmpje insturen naar de leraar. En daar krijg je dan je feedback op. Je ziet gewoon dat jongeren gewoon gewend zijn om via computer, via internet gewoon aan informatie te komen. En ik denk dat deze manier van aanbieden daar heel erg op aansluit. Ja, anders. Ja, je kunt ook zelf bepalen wanneer je het doet. En het is niet dat je zo gebonden zit aan lestijden. Daar komt erbij dat er ook wel mensen zijn die nog in het arbeidsproces zitten. Ik noem maar iets met ploegendienst of zoiets. Die gewoon niet kunnen om elke week naar een muziekles te komen. Nou, die kunnen in hun eigen tijd deze lessen volgen. Sites als YouTube staan natuurlijk al vol met instructiefilmpjes waar mensen zelf dingen van kunnen leren. Toch is de leermethode van het Kunstencentrum juist gericht op een zo goed mogelijke begeleiding. Nee, het contact gaat niet verloren, want de bedoeling is dat de leerlingen ook uiteindelijk weer terug op de les komen. En daar komen terugkommomenten. Dat wil zeggen dat als ze een aantal lessen doorlopen hebben, dat ze weer uiteindelijk bij mij 1-op-1 of 1-op-2 op de les komen. En daar hun vragen weer kunnen stellen en daar weer een feedback op kunnen krijgen. Buiten de webcam om dan. Ja, ik denk dat dat het grote voordeel is. Kijk, er zijn allerhande riffs en tablaturen te vinden op internet. Maar als iemand met een vraag zit, of de houding is niet goed. Onze docent kan dat constateren. De leerling speelt het in voor een webcam. Dus onze docent kan dat direct feedback opgeven. Behalve voor gitaarles is er ook een online muziekmethode voor zang, piano of drums. Een lesje uitproberen is gratis mogelijk via de site van het Kunstencentrum. En tot zover het Venlose nieuws voor vandaag. Hierna kunt u kijken naar Living Nature. Wij zijn er morgenavond weer vanaf 5:30. Ik wens u een heel fijne avond.